Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Op de weerkaart van Europa vinden we twee lage drukgebieden. Eén boven het zuidoosten van Europa en de andere ten westen van Spanje en Portugal. In onze omgeving ligt er een hoge drukgebied en dat gaat het weer bij ons geleidelijk aan bepalen. De luchtverdeling is vrij vlak, dat betekent dat er weinig wind staat. Als er wind staat, komt die morgen vanuit het noordoosten. Maar morgen blijft het nog veelal droog. Op de satellietfoto zien we veel wolken boven onze omgeving. Vandaag hadden we daarmee te maken, maar geleidelijk aan komen van het zuiden uit opklaringen. Vanavond en vannacht blijft het nog meest bewolkt, maar is het droog. Vannacht klaart het soms op, ontstaan een paar mistbanken en lokaal wordt het nevelig. De temperatuur daalt naar 7 tot 9 graden. En morgen ziet het er beter uit dan vandaag. Eerst zijn er wel wolkenvelden en is het lokaal nog mistig of nevelig, maar in de loop van de dag breekt de zon steeds vaker door en wordt het met 18 tot 21 graden en weinig wind warmer dan vandaag. En daarna gaat de temperatuur in de lift. Op vrijdag wordt het 20 tot 22 graden. Eerst is het droog, maar later kan er in het zuidoosten enkele regen- of onweersbui gaan ontstaan. In het weekend wordt het nog warmer, 21 tot 23 graden, maar de kans op regen- en onweersbui groeit. Dezelfde warmte zien we ook terug op de temperatuur van de komende 15 dagen. Vooral in het weekend is het warm, maar daarna gaat de temperatuur weer omlaag. Ik ben Diana Woei van Weerplaatsen.nl.